Een broekje is te kort. Nou, als papa even met Anton bezig kan zijn, kunnen wij via de tas gaan pakken. Mijn tas? Ja. Papa, dit is mijn tas. Oké. Papa, weet je waar de brieven zijn? Waar ik die gelegd heb? Huh? Luister. Ja. Als het de post is, ga je pakken. Dat is mijn tas. Papa, dat is mijn tas. Kijk eens. Ja. Kijk eens. Ja. Mooi hoor. Een zakje heeft niet volgens mij alles geschreven of zo, hè? 4, 4, 5, 6. Daar is hier maar de telefoon. Ja, echt? Ja. Kom eens, we gaan even kijken. Nee, druk er gewoon het volumeknopje.